Nee, dan weer die tost. Een tusktuut. Eeuw. Welke soort verzen? En dit de type guru. Dit maakt hem de type guru. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Van Joet op de planning, iets heel leuks. Het is dan eindelijk toch zover. Wij krijgen uw nieuwe auto. Jee! Ik neem je hem vanzelf even mee. Hij stiert in zijn Huisterveen, dus 30 minuutjes rijden ongeveer. Dus ik ga nog even van je geheim wat voor auto het is. Check het. Via net te abonneren en te liken en ik neem je het weer mee. Vanmiddag op de planning, Jelke die maakt op het keertjesveld typelen. Een of andere volkssport. Ik weet net correct hoe het werkt. Het is volgens mij mijn wielgetakjes iets. Dus ik ben wel heel nieuwsgierig hoe dat gaat. Wie zal het zien? Waar komt er aan? Ah, Jelke. Koffie leren? Ja. Oké. Nou, ik zal zo zien dat ik die 2 putten mee krijg. Joe! Kun je mij? Oh, ben je mooi een cyclist erin? Dat staat niet. Waar dit? Oh. Hé, waar zoekt het zaken? Zal je wat vertellen? Die nieuwe clip van Fleming, waar is die opname? Ik ben ermee weg. Inderdaad. En die tuin, die had Paak online, hè? Daar wie we toen ook al een keer geweest. Cool, hè? Wat was mijn zaken? Vogelbakje. Dat kan lekker eten voor de vogeltjes zien, hè? Bankje. Bankje. Oh, daar kun je lekker romantisch op zitten. Ik kan zitten en hier ervoor en daar kan je nog zitten. Even maar waar, hier is die makker. Wie met Johnny. Oh, en van waar gaat ze maken? Van mij. Ik dacht van Paak zaken. Ja. Of doe je de hast hem van jezelf maken? Ik kan hem van mezelf maken. Maar doe jou hem nou, dan kunnen bij Paak in de theatertuin hingen. Ja. Leuk man. Hij doet het al in de voet. Wat doet hij? Gaat hij nog wat pakken? Oh, maar even wacht. Kijk. Je zit helemaal zo. Is dat ik? Maar hij moet even wat pakken. Oh. Toetsie-wa, toetsie-wa, toetsie-wa. Zit ik die beter hadden? Nou, kom jongens. Golf kan ik even op. Nee, ik weet net, hier zit ik net. Maar wie kijkt wel een stappen, joh. Helemaal niks. Helemaal goed voor u, dat we rennen. Die daarachter, die is leuk. Zaken doet even acties. Zo. Een wettenplas, zo. Zo. Hier nog hier. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. En dat is nee je favoriet zaken? Ja, hè? Hij traint Fadiskat. Wie is hij het kwijt? Die Rovadi, hé. Paken! Ik ga iets verpaken. Die had iets van Paken. Oh, het is ook een beetje lastig voor me. Oh ja, Oh, nou, ik heb Paken wel weer in elkaar zetten, hindert niks. die wat daar ja. Als we dit thema hè? Ja, op squallen. En wat is dit? Wat is dit? Vogelbankje. Alleen een beetje leuk doen. Nou, dat kan Paken wordt. Hier er voor Paken maken, dan kinderen vogeltjes kinderen eten op. Tja, Tja, nou, even kunnen eten voor de vogeltjes zien. ja, een vogelbankje. Kun je zitten. Ja, dit is wel heel mooi. Waar wou dit al hingen? En een beetje koft. Ah, dat wat schinken is wel leuk natuurlijk, hè? In die ben je ze dan live of? Oh, dat is wel handig, want je dan zit dit. Mem? Oh shit, ja, dan weet ze al dat je er eten is, hè? Ja. Lees daar gewoon wat lastspieken voor in. Ik vind het wel heel mooi maken. Maar haar koffie hoor, wij zullen op naar Huisterveen naar de auto. Loopt het bij Beb? Kom maar. Ja, mem komt je sap weg. Toetje. Of een neusje. Onsa, schat. Onsa. Hi, tutie. Nee, dan weer die tost. Een tusktuut. Eeuw. Onsa. Later. Waar is zak, jong? Ah, hij had altijd zak. Ik heb een mouwen omheen. Kiele. Ja, daar ben je, een kaart. Nou jongens, we zijn zo Huisterveen. En welke soort verzen? Die hele mooie zwattener. Nou jongens, dit is hem. Hallo.
Zal wat was het, jongen? Hey, er zit een plafond hier. Ach, heen. We gaan een ritje. We horen een plafondkamer in beneden. Ah, jongens, hier ben ik wel heel wies, maar ja. Nou, ik zei we al heel wat jaren in die oude rieden. Had u echt heel goed voldien altijd. En we zijn, we rieden wel aan, maar ik ga maar net aan. En nou ja, we zijn dan gunnen we toch een nieuwe auto. En ik ben echt heel wies, mij. Dus dit is hem. Toppie, toppie. Nou, daar gaan we al. Up we go. En we zijn weer thuis. Hi, Bertjes. Vind je het leuk weer, Beppe? Oh ja, deze. Die ik van Sinterklaas kreeg. Oeh, ze zit een beetje in de tiers. Ja. Ze mee met een klaaibordje. Het is een zeker. Nee, ze in de tiers ziet dat. Ze mee met een shit. Ja, want dat ding is wie wel leuk. Ik zit mijn best. Doe je mooi met de klaaier nou? En zie je dat ding met dat autoke? Oh, ja. Met klaar. Wat kost meidje? Frikandeltjes? Ja, voor je duifje. Oh, heerlijk. Ik wil voor hier muziek doen. Oh, ik wil eerst net proberen, maar we kregen er net op. Doe eens hoe het werkt. Oh, die mag maar weer naar. Die heeft een spultje. Zullen we die aan? Die is leeg. Oh, met eerst opladen. Dat wordt het van medium. Voor mij hakken met de tiers. Zullen we een muziekje? Maaike? Dus doe maar. Dan had hij Er zit hier iets knoopje, maar ik denk dat er die wel pakt. Oh, ik zit eromheen. Oh, even uit. Ja, is dat knoopje, hè? tik, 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 tik. Die doet het weer. Super. Die doet het weer. Die is mooi, Hildo. Oh. Ho, in het tiers. In het tiers. Tiers. Oh, ja, zo. Shannon doet het. Zet een beat erbij. Hier. Met warm. Viel nu weer, hè? Nu geef me Ah, ja. Smeerpoet. Wat hier weer in de brievenbus? Fijne verjaardag voor jou. Voor ome Jelke. Best je haast, hè? Nou, haast. Nog 2 weken. Oh, dat is in het vlak. Zit dit in? Ja. Mag ik hem iets lezen? Dit. Oh, Mag ik hem iets lezen? Schattig. Wat dit? doe maar hier. Ik denk dat het een soort van cadeautje is. Zoet net. Voor ome Jelke. Famke maakt, denk ik. Hi. Oh, ik zie deze ziet er zo tussen. Dat wie het cadeautje, denk ik. Zo. En hier al die mooie blonks. Ik denk dat tante Ilse hier echt wat om mij in gaat, denk ik. Ja. En hier nog een mooie. Deze had tante heel net aan mij. Wauw. Nou, maar we gaan maar even een berichtje sturen. Dat we het voelen gaan dat we het heel mooi vinden. Kijk dit. Met schattig. Nou, wij zullen even wat eten. En dan gaat Ildo op bed. Ja, zie maar de schat. Zie, wat Famke maken gaat. Hilde, maar ik neem niet het, hè? Ja. Ik wil net. We beginnen met eten, dan gaat Ildo op bed. En dan gaat Jelke te typelen. Ja. Oud-Frieske volsport of zo. Ja. Ja. Een stakje en een wit stakje. En dan is het er slaan. Nou, misschien dat Ildo wekker is en je bent nog gedwaande dat we dan nog even op het deel komen. Ah, Famke had het maken, hé. Mooi, hè? Het Famke maken. Oh, lekker. Lekker wel, Famke. Oh, een mooie. Nog een? Vakken maken. Ja, en deze ziet erin. Ja. Leuk, hè? Zie je dat? Plakken. Ja. Olifant? Plakken. Ja, die plakt, hè? Plakken. Ga je maar fietsen? Nou, wij zullen even eten. Hoi! Wie is weer van bedje? Is het lekker koest? Wij gaan weer heen. Nee. Auto. In een naaie auto? Nee, heid. Heid. Ja, heid is op keertschild. Vet. En heid is onttypelen. Hebben we nog nooit zien, hè? En zo zaken er ook wezen? Zaken zo misschien de voetballen, of je zo even naar Rolf Jan, die bent er vlakbij. Maar als je wetzaak is. Daarbinnen hebben ze mooie kleurboekjes. Dan kun je wel bouwen. Zullen we erheen? Kijk, een mooi bordje. Met mij. Oh. Ja? Wij gaan op naar het keertschild. Tante Ilse had me geholpen om het stoeltje erin te zetten. Dus wel handig. Dus mijn Isofix. Nou ja, dat hingen we in die oude auto van u net. Maar dat is toch wel heel ideaal. Ik kan hem zo mooi inklikken. Dus ja. Maar ik kijk Ilse even hierop. Want ik ben net zo technisch, had je hem weten. Maar Ilse hem er samen in. Dus ja, ideaal. Zullen we erin? Is het goed? Je hebt erin in een nieuwe auto? Spannend, spannend.
Yes, daar geef het. Nou, ze zijn nog bezig, hè. En Saak is aan het voetballen erachter ergens. Zou je zien? Ik ben benieuwd hoe dat werkt, het typelien. Geen idee. Is je het al? Ik zie het net, ik zie Saken voor me. Kom maar. Kus mij? Ik is binnen, ik wil heel mooi bordje. De boet wel een beetje fris voor die. Ja, Chip zit er in het zwarte trui. Wow. Oh, dit gaat door het hele veld, joh. Dit is cool. Zes zaken erachter een balje met zijn kameraden. Van wie hij ben. Grote stokken, joh. Geef maar mooi. Nou, een bakje koffie. Dan zullen we even zien of het speeltje wat snappen kunnen. Ik ging er net zo best mee, Elke, joh. Nou ja, je moet zien best nog even. Nou, ben maar naar. Zet het druk op. Ja. Oh, jammer, ja. Helaas. Let eens even op maat, Basje. Basje welkom. Nou, zo gaat het net. Wat zei ze, Jim? En dit is de type guru. Dit maakt hem de type guru. Dat jij het zelf. Zo met Jim. Wat een pitska, jongen! 90, 100. Hey, Saak. En Rolf Jan. Hey jongens. Mooi een balje. Wat? Oh, gent hij het. Ildau, ze matten terug. Ze matten terug. Machtig, hè? Kijk, het dan nog even voetbalje, hè? Ze hier nu het officieel een zaalvoetbalwedstrijd, maar dat ging net terug, dus dat was wel heel jammer. Maar dan kende je nog mooi een voetbalje. Was toen naar binnen watje? Hij zit in het veld. Daar. Daar is hij. Hier is een mooi bordje. Zullen we jas doen? Is dat shit, een mooi puzzel. Daar ga je echt mooie muziek bij. Geheimzender, hallo. Is ik nog bouwen? Alle moois. Is het een mooi bordje? Nou, maar shit. Dit is nog wel zo goed, lekker warm. Maar dan kijk ik het toch nog zien, jongens. Leuk speeltje. Oh, dat is mooi met kleur, ja. Maar met mijn kleurtjes op ziekje. Gekleurd papier is dit. Tja. Oh, Nijntje. Oh. Een boekje laten. Nijntje in de dierentuin. Was die met me lezen? Met me lezen? Kom, we even zitten. Nou jongens, we zijn weer thuis. Ildo en ik gaan een bordskipjes dingen. En we hier een kaartje in de brievenbus. Mag ik studeren? Kijk me even mensen. Zo shit, er staat niks op. Oh, Chris-kaartje. Hier staat. Gezegende kerstdagen en een voorspoedige... Jeske, net aan. Jeske, net aan. Oh, dat is leuk. Jeske, hou maar op. Dat is net voor die. Tja, neem maar mij naar huis. Neem maar mij. Jeske, kijk maar gauw naar huis. Ze hebben de bordskip in oprijden. Nou, Saak en Jelke komen zat thuis op een fiets. Die winnen op een fiets. We winnen in de auto, hè. Als het goed is, komt vakjes nog wat salm brengen. Kunnen we dat lekker opeten? En dan Leuke thuis. Dit is een lekkere jas. Kwam Jezus kon in jas? Ja. Mijn, hè? Jezus een boefke? Jezus een boefke, hè? Dus we gaan nog even lekker eten. Wat is het? Een boerke. Liefst een boerke. Oh, heden hitskes. Dat en me echt wel wat. En dan Ildo lekker even douchen en koesen. En ik lekker maar de voetjes omheen op een bank. Zag ik het wat hij nog hollen? Heerlijk. En dan let de Chris daar maar komen. Ja, ik heb weer een deze. Die is mooi, hè? Ja. Shit maar even. En wat zei ze weer dan, Ildo? Vond je het een leuke? Vlog. Abonneer je. Zet een blauwtonk omheen. Jiske, even je net de chillen te downloaden voor de tablet of telefoon. Oh, Jiske. Oh, een night zitslag. Hey, hoi. Jiske, is het niet kleed, Lea? Maar even. Hey. Hoi.